Hoi, goedemiddag. U spreekt met Sietse van de firma KTF. Ik sta momenteel in Alkmaar aan het Waagplein en er staat een auto van jullie in de weg. Oké, ja, we staan hier al een poosje te wachten, maar hij staat best wel in de weg, want we versperren nu de hele straat. Ja, we staan al de hele tijd op je te wachten. Je mag er helemaal niet staan. Het is afgesloten. Nee, de weg is afgesloten. Ik ben Sietse Skeelstra, ik ben 26 hier, ik kom uit Soosberm en ik ben vrachtwagenchauffeur. Wij doen exceptioneel transport. Dat houdt in extra breed, extra lang, extra heeg, extra zwier. Maar extra. Het kind breder, heger, langer en zwitter wijzen als het normale transport. Hoe liep het Sietse? Best. Er hebben we niet meer in waan, maar je moet eerst een plan campagne hebben voordat je samen alles omheen hoort zelf. Nope. En wat is de opdracht, Joert? De hamai en de balans, die gaan je wel en die gaan naar Haasta. En daar willen ze morgen wel last en dan gaan ze repareren en dan zitten we een keer weer om. En wat is die taak in dat geheel? Het transporteren van Alkmaar hier naar Haasta. Wij bewachten vlak trouwens. En hoe laat komt de on in huis? Dat weten we niet, maar kijk hoe het vannacht al erin gaat. Waar we het zien komen, hoe het rent. Dat is vannacht. Vannacht ja. Waarom vannacht? Omdat we van die pas erin gaan, niet verbonden met vergunning. We zijn met dit transport groter als het normale transport. En dan hebben we ontheffing verkregen. En in de ontheffing staat dat we, ik geloof, een uur als 8 pas rijden mooi. Waarom wordt het net hoe dooi? Omdat we veel te breed binnen. De vergunning die wordt op verschillende maten aangehouden. Wij zijn breder dan 4 uur heel. En dan mogen we dus net hoe door rijden, maar alleen 's nachts. Dus die dag is nog lang niet klaar? Wij zijn al lang niet klaar, nee. Nee, dat klopt. Dat klopt. Ja. Ze zien op de erop krijgen. Zullen wij daar jongen vannacht wel weer? Doen we dat. Kom goed. Nee, je ziet zo mooi zo, zet er maar in. Nee, kom maar naar links staan. Kom maar meer naar links staan. Dit is mooi zo. Mooi bij de beendel. Fietsen blauwe mooi tegen. Perfect. Hey, oudertje bus erbij, pak ik even de bus. Ja, best. Rol ik rustig op verder. Alles gelijk. Dat had even het worden, maar dan moest eigenlijk in actie komen. Ja, dat ging mooi vlot. Daar haal ik maar heen. Ja, hoe wie het eerste stukje manoeuvreren? Nou ja, het heim zelf, ik zie onvanzelf. Dan zie je van het Waagplein al rijden. Ja, dan is er toch nog een auto die nog even in het paard staat. Terug snel handelen. Hebben wij er eigenlijk geen oponthouden terug hand. Maar nee, dat ging verder zo mooi als wat. En, nou ja, natuurlijk ik 2 goede begeleiders, maar dat scheelt ik meer dan de helft. Nee, dat zeer tevreden over het eerste stuk Alkmaar. Ja. Waarom heeft de kar maken om dit werk te doen? Waarom ik die kaart maken ga? Ja, dat is wel grappig. Dat is van vroeger, van de basiskwaliteit.
Er zit dus in het dorp een bedrijf die interieurbetimmeringen van jachten en schepen. En dan wie het één keer in de zoveel tijd, dan kwam er een grote boot door het dorp heen. En dat heeft me altijd ongelokken van, goh, dat wil ik. De werken stek jong, s'nachts kist wat vertellen over die oren. Die ben heel erg verschillend. Nou ben we dus van de morgen begonnen met laden. Na het laden hebben we de rust maken. En ja, nu rieden we dus van de jong. Maar het kan best wezen dat we jongens die bewijzen van dat we werken gewoon een dagritme hebben. Dat we jongens weer thuis om een pan niet te zitten. Werken ze toch liever overdag of s'nachts? De combinatie met elkaar vind ik heel mooi. Zoals jongens mag ik ook graag onderwijs wezen, want dan is het natuurlijk wat groter, wat specialer. En aan de andere kant, overdag is ook wel mooi. Je ziet wat meer, je hebt wat meer mensen contact. Je belly is mooi, meestal zwager en kameraden bel ik wel eens mooi. Ja, overdag heb je meer sociale contacten met elkaar. Maar ik ben dan wel jongens, als ik thuis kom, ben ik burger dan als ik een nachtritten heb. Wat zit erop? Ja, het is al slagen. En wat hoe je rit? Perfect. Het komt zo mooi als wat alle jaar. Alkmaar wien we mooi flat uit. Nou, bij Amsterdam was het op een ring dan een beetje druk. Dan hebben we even een kap naar bij op en aan ritten. Maar nee, dit is al hartstikke mooi gang. Super. Zeer tevreden. En nou naar huis? Nee, ik loop ik dienstjes tegen en dan ging ik van hier weer verder. Want morgen we hebben tijd. Morgen hebben we tijd.